Oké, mijn lekkere stroopwafels, het is weer tijd voor Papi Lingo les met Papi Derl. We gaan Papi Mens leren. Je moet weten hoe je de juiste vragen stelt om de juiste antwoorden te krijgen. Oké, volg met mij, we gaan beginnen. Onda e fiesta ta. Waar is het feestje? Waar is het feestje? Oké, je moet weten waar het feestje is, anders kom je niet bij het feestje. Volgende. Que saus botin. Wat voor saus heb je? Que saus botin. Wat voor saus heb je? Kom niet hier met die droge eten zonder saus, zonder smaak. Nee, wat voor saus heb je? Volgende. Mi por arranha un saté com batata. Nog een keertje. Het klinkt lang, maar het is simpel. Mi por arranha un saté com batata. Mag ik een saté com batata? Moet je overal zeggen, tegenkomen met Antilliaanse Chinese eten. Vraag saté com batata, het is lekker. Oké? Onda e fiesta ta. Waar is het feestje? Que saus botin. Wat voor saus heb je? Mi por arranha un saté com batata. Mag ik alsjeblieft een saté com batata van je hebben? Oké? Wees niet verlegen, stel de juiste vragen, krijg de juiste antwoorden. Leer Papi